vloer van Engeland. 1-0 overwinning tegen een van de toppers. Mm-hmm. Je moet heel gelukkig zijn. Ja, dat zijn we zeker. Ja, dat is echt een ontlading na de wedstrijd. Om eerlijk te zijn, hadden we er wel van gedroomd die 3 punten te hebben. Zeker tegen Standaard, top 3. Maar kijk, ze zijn nu werkelijkheid. Dus de ontlading is daarbij nog eens dubbel zo groot. De tweede helft was het een beetje pomp of verzuipen, maar uiteindelijk hebben jullie heel weinig kansen weggegeven. Ja, op het einde was het inderdaad, ik denk dat de kijker dat ook gezien heeft, dat we fysiek dan wel onderaan het gaan waren ten opzichte van een Standaard, wat denk ik wel logisch is. We zijn ook een ploeg dat als eerste jaar meedraait in de Super League. Dat zijn dingen waar dat we ook op training aan werken. En dat was dan te zien in de tweede helft dat we daar iets onderaan het gaan waren. Maar we hebben ons sterk in de organisatie blijven zetten. En we zijn goed blijven kantelen, wat dat nu echt wel de opdracht is, zeker tegen zo'n sterke ploegen. En dat hebben we gedaan en dat is ons denk ik wel gelukt om te voorkomen dat Standaard tot veel kansen is gekomen. Bijkomende stand, deze wedstrijd komt rechtstreeks op tv. Ja. Dat is ook voor jullie wel een boost, denk ik, naar dit seizoen toe. Fijn ook, het was de eerste keer voor ons. Als we hier toekwamen, ja, we zien ook wel dat daar veel bij komt kijken. Dus dat is wel een kleine boost voor de wedstrijd ook. Er zijn heel veel supporters die van thuis gekeken hebben. Desondanks dat de supporters hier niet kunnen zijn, weten we dat we op de steun van thuis konden rekenen. Dus dat voelde echt wel fijn. Laatste vraagje. Je had al met een vriendin een klein feestje gehad met de gouden schoen van Tine. Vandaag heb je een overwinning. Dat moet jouw begin van het jaar wel prima maken. Ze wensen me voor de wedstrijd nog succes. Dus, dat zijn de kleine dingen die altijd wel heel fijn zijn. Maar we geven elkaar steun en ik weet dat ik die ook van haar krijg. En kijk, voilà, dat is allemaal heel mooi meegenomen. Ik zou zeggen, geniet van deze overwinning en maak er nog een heel fijn weekend. Dankjewel. Dank je.